Is dat het broekje dat je gekregen hebt van me? Van Winnie Mandela. Amai zeg. Beste bloedzeers? Wel, ik ging expliciet zeggen. On een nepa van. Oula. On de vier. Ja, le deuxième sexe. Van Simone de Beauvoir. Ja, Simone. Oh, amai. Ik vind dat je een zelfbewuste vrouw bent, Mariette. Assertief, individualistisch. Ik was de eerste feministe en naadvaalde. Ik woon in de hamer in de jaren 50. Dat is waar. Maar ik heb nooit je vrolijkheid verloren. Maar ik heb nooit dat mijn is toch vrolijkheid waar, zeg. Verloren. We weten allebei dat ik überhaupt niets afweet van het feminisme aan zich. Ging jouw thesis daar ook niet over? Vooral in feite over Mary Wollstonecraft en de Suffragette Temperance Movement en het Verenigd Koninkrijk. Dus als ik het goed begrijp, dan ben jij tegen emancipatie. Ja. Of heb ik het verkeerd voor? Je weet wat ik bedoel, Edouard. De vrouw is een seksueel wezen, zacht, zorgend. Dat het kan, dat is in onze identiteit. Dat en weet waar. Dat toch ook, alleen dat wel. Dus dat is je gaat het aanhouden, dat broekje. Ja, ja.